Nou weet ik het zeker. Bries vindt hij leuk. Bries vindt mij leuk. Hoe komt Stan nou bij? Die slooft hem gewoon graag uit. Interesseert het niet meer trouwens. Wat net? Jongens, dat gedoog. Hij vindt die leuk, Fritsie. Ik ga honger. Haha, stoer hindervalt verliet zijn visk. Ja, hè? Hé, nog net voortgaan? Ik ga net voort. Ik wil die chocolade. Ik breek in en Do haast te wacht. Wat doe ik hier, wat doe ik hier? Ik wil terug. Net waan, Hester. Het toe. Hester, ik ga wat. Oh, hè? Oh, ik wilde niet. Sorry, En wie ben jij nou ineens? ik ben Fox. Ik zit bij Bries in de klas. Sinds vandaag pas hoor. Wat? Jasses, gaan we nou niet in al jaar oer op het Hollands? Wat zeg je? Of je chocola lust? Maar Hester, hij kan dus oors net verstaan. Hij verstiert alles, kom nou. Man, wij hadden hier al dag al Fries in hem lult. Dan is het goed. Want Friesk is de taal van mijn het. Hert? Mijn hart. Oké, duidelijke hertentaal. Hé hey Hester! Je moest de kantine toch zien? Is hij niet gewoon open?